Dennis. Het zijn eigenlijk meestal van die steekpakjes. Het is niet echt om aan te trekken nu, hè? Dat is wel te gek. Ik denk al 24 jaar aan dat nachtleven, weet je. Dus dat zegt wel iets, weet je. Dat is wel echt mijn passie. En ja, waar ik me toch wel als een vis in het water voel. Dus dat hele performen en dat zo zijn zoals ik ben, dat is eigenlijk altijd al zo geweest. Fysiek is het inderdaad zwaar, maar weet je, als je een kind hebt, is het sowieso zwaar. Dus het maakt allemaal niet uit. Kan je beter wat doen wat je leuk vindt. Ik hou gewoon van optreden en performen, dus dat is gewoon mijn speeltuin. Op een gegeven moment was ik zo wild dat het eigenlijk heel goed was dat ik een kindje kreeg. Ik denk ook echt dat moest ook gewoon gebeuren, want anders was ik nog steeds maar zo doorgegaan. Dus aan de ene kant is het een soort belemmering geweest in mijn vrijheid, maar aan de andere kant heeft ze me heel veel focus opgeleverd van oké, nu moeten we wel de boel draaiende zien te houden. Soms zegt mijn dochter, mama, sommige mensen vinden jou gek. En dan zeg ik, ja, je kan beter gek zijn, want als je maar normaal bent, dan is het echt heel saai. Dus het is een compliment als mensen je gek vinden. Het is alleen maar een compliment. Dat moet je echt koesteren. Daar heb ik echt helemaal totaal geen boodschap aan. Als mensen denken, oh, kijk nou wat zielig. En dan ben je al zo oud en dan moet je nog steeds. Dat zeg je toch ook niet over Tina Turner? Dat is gewoon een fantastische artiest. Zo wil je toch oud worden? Doe mij dat maar. Ik bedoel, ik ben 41 en ik heb een platencontract met een major. Dus waar hebben we het over? Ik vind dat je niet moet denken, oh nee, wat doe ik over 5 jaar? Je moet er natuurlijk wel rekening mee houden. Maar aan de andere kant heb ik zoiets van, ja, dat zien we dan wel weer over 5 jaar. Want hallo, ik leef nu. Ik heb helemaal geen problemen met ouder worden. Ik zie allemaal mensen om me heen, die spuiten hun bek vol met botox. En die doen hun de rimpels, alles moet weg. En ik vraag me echt af of dat ze zich daar beter door gaan voelen. Ik heb zoiets van, voor mij hoeft het niet. Ja, het is gewoon mijn hoofd. En daar moet ik gewoon mee dealen. Wat ik er ook van vind, ik vind het eigenlijk allemaal wel prima. En ook naarmate ik ouder ben geworden, vind ik mezelf knapper geworden. Ik ben er gewoon beter uit gaan zien, vind ik. Ik zit gewoon onwijs goed in mijn lichaam. Ik ben niet dik, weet je, dat lijf is echt wel oké. En als iemand daar een mening over heeft van, oh, het is te dun of, oh, die tieten zijn te slap. Ja, nou en, weet je, dat, I don't care. Dat is gewoon mijn lijf en ik zorg gewoon goed voor mijn lijf en ik vind dat ik er goed uitzie. Hoe droger, hoe beter. Als je troep eet, dan ga je er gewoon niet goed uitzien. Dus ik kook zoveel mogelijk biologisch. Ik ben zelf veganist. Dus alle dierlijke producten heb ik er ook nog uitgeflikkerd de laatste jaren. Alles met kokos doe ik. Terwijl kokos in mijn haar, op mijn brood, op mijn gezicht, op mijn lijf. En ja, gewoon een beetje gezond. Veel water, geen frisdrank. Vind ik ook vies trouwens. Veel bier, wijn. Dat. Het uiterlijk is slechts een leeg omhulsel. Weet je, het gaat niet om hoe je eruit ziet. Het gaat uiteindelijk om wie je bent. En ik ben gewoon diegene die wel heel graag van een leuk pakje houdt. En een leuke hak die soms onmogelijk is om te lopen. En een goede make-up.